You're watching Channel 1, a multilingual channel. Browse through the playlist for your preferred language, and you're watching the Gardening series. Warm welcome to you wherever you are in the world. Let's join Romilo at his garden. We are the garden now. Goedenavond, we zijn in de tuin, we zijn onder de pergola. Het is nu rond 2 in de namiddag. En dat is de reden waarom hebben we schaduw hier. We gaan die dahlias verdelen. Ze zijn nu al een maand aan het groeien. En ik heb hen vorige maand buiten gebracht van het overwinteren. Deze doos en de rest van de dahlias dat ik heb eerder gedaan zijn van vorig jaar. Ik heb hen gewoon bewaard, overwintered in het tuinhuisje. Deze zijn de dahlias van vorig jaar. Ze hebben hun namen op het etiket, etc. aan de hoogte. Deze zijn de verschillende kleuren dat ik bewaard heb van vorig jaar. We gaan nu verdelen. Ik wil meer van deze mooie bloemen. De techniek is in plaats van het beplanten van het gehele plant, ga ik verdelen, propageren door het verdelen. Er zijn verschillende methoden, maar dit is de beste methode dat ik heb geprobeerd en eerder gebruikt. Sommigen zelf suggereren om het mest te ontmetten. Ik ga dat niet doen, ik wil een beetje bacteria. I want to expose the plants to bacteria, dat moet ik zeggen. Gewoon verdelen, niet als zo. Maar elke plant moet ook een knol hebben. Om hun jonge leven te ondersteunen. Ja. Ze hebben energie nodig en de rijsel of de knollen onderhoudt de kleine plant. Deze heeft 2 knollen, dat ga ik niet verder verdelen. Dit is nummer 7, denk ik. Ik heb de etiket verloren. Ik moet de nummer weten, doordat dit nummer heeft een corresponderende plant. De kleur en de hoogte bepalen de juiste plaatsing straks in het grond. Om ook mooi een compositie te hebben. Ik weet niet meer waar is het etiket. Ja, het is nummer 7. We gaan nummer 7 dit planten. We gaan een pot is te klein. We nemen een grotere pot. Ja, dat is perfect. Om alle die wortels te bedekken met grond. Goeie oefening, hè? Buigen en buigen. Nummer 7 en hier is de etiket label. Ik weet ook niet welke is nummer 7, maar straks kunnen we interesseren met de etiketten op met de pakketten. Dit is de rest van nummer 7. Is groot. En hij verdient ook een grote pot. Dit is ik groot. Perfect. Kijk hoe snel ben ik met het vullen van grond. In hand. Ik heb dit gewoon geleerd van mijn collega's uit Engeland. In Engeland bijna ieder tuinier heeft een YouTube kanaal. Ik heb veel geleerd van hen. Waar is het etiket? Nummer 7. Tweede gedeelte. Ja. En nu. Oh, dank God. Dit is kleiner. My love is de naam. Ik heb zelf de hoogte hier geschreven. We gaan kijken hoe My love eruit ziet.
Dit is my love. Witte, mooie bloem. Het is 1 meter hoog. Opnieuw de kleur en de hoogte bepalen straks de plaatsing in het grond. Er zijn vele. Alleen 2 is voldoende. Sommigen halen elke plant, maar dat ga ik niet doen. Dat is te moeilijk te doen. Gewoon de knol verdelen. Opnieuw, dit dahlia heet love. Oh, mensen komen, lawaaierig. We zijn nu klaar met het verdelen van de dahlias. Nu, van 10 hebben we meer dan, denk ik, 20 potten. En ik ga hun terugbrengen in de polytunnel. En geef hen nog een maand te groeien. Totdat het weer is warm genoeg voor hen in het grond te verplant worden. Dat was een moeilijke scene. En volg mee en straks daar de binnen komt. Zijn we binnen de polytunnel nu? Een kleine tabel dat ik... tafel dat ik in mag had. In mag hebben. Ik zei... Deze zijn nu de verzameling. Voor 1 maand is dit hun huis of bescherming. En kijk ook noteren dat er is een grote emmer water beneden. Het is een reservoir. Ik heb hem gewoon gevuld met water. Het water stabiliseert een beetje de temperatuur binnen de serre in de avond. Nu is rond 3 uur. Het is nu 27 binnen, maar in de avond is bijna -2. Dat is te koud voor de meeste planten. En ik hoop dat het water een beetje een stabiliserende effect kunt geven. En het helpt tegen schade van vorst. En bedankt voor jullie bezoek. We hebben dahlias verdeeld. En ik zit nu naast mijn kleine keukenhoop. De dahlias en de daffodils of de narcissus. Tot volgende keer. Volgende keer we gaan een oplossing vinden voor luizen binnen het huis en in de zeer. En we gaan ook opnieuw koken in onze cooking series. Bedankt en tot volgende keer. Romelo hier uit Eindhoven. Houdoe!